Er is een soort protest, want deze brievenbus heeft hier een schitterend plakje hier op het parkeerterreintje ondertrokken in de dik. Hij moet je richtbogen. Zo. Nou, het is daar gevaarlijk. En we hebben nu een brief gekregen dat het alweer weer verplaatst wordt naar een plak wat er eerder stien het bij de spaarwinkel in de buurt. Dat weer de tijd dat ik in het Westblank zit, toen weer die brievenbus hier. En toen moesten we daar, toen hebben we daar kregen. Omdat het dit een gevaarlijk punt is om brieven op de bus te doen. Het is hier altijd druk. Ja. En nou staat het daar mooi. En dan moet er hier weer. Hier moet er komen, dat is de bedoeling. En daar heeft er ooit extient. Heel raar plak. Moet hier net weer komen, want het is een levensgevaarlijk plak hier op zo'n onoverzichtelijke kruising, vinden wij. Wij zijn ik van, waarom nou dan? Is dat u het economisch overwegen? Zeg het maar, ik weet het net. Daar hebben we geen uitleg van gekregen. Nee, absoluut niet. Wat heeft het nou gezegd? Hij zit er mooi mee in het warm. Prachtplak. Nou, En hij is hier net veilig weer? net. Nee, nou, Op die hoeken? Ja, ja, toen moest het er mooi. Nou, het is ik wel wat, hè. Maar het warm zo lang doet het toch wel even net. Absoluut. Ja, natuurlijk.